Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kiekers, het is weer zoiets. Aanpoten met Ton. En waar ben ik dan? Natuurlijk bij Limburg Plant op zoek naar Diana. En dan gaan we verder over de vorige week gestopt zijn. En En wat gaat er gebeuren vandaag? Ja, Ton, als ik tegen gaat alles bloeien. Dan kijk eens staan. Bloemetjes komen nou, ja, de bloemen komen er nou uit. De bloemen komen uit. Die prachtige voorjaars winterbloeiers. Dus we kunnen eens een kijkje genomen wat allemaal een bloeien is nu. En eens kijken wie het bij de kerk erbij staat. Ja, daar had ik het al over. Eens even gaan kijken. Ja, maar eerst hebben we vlaai. Eerst hebben we vlaai. Ja, Diane, de vlaai op, de kroosje, de vlaai op, dat was in mijn jurk geloof ik. Ja, inderdaad. Dus standaard is in mijn jurk is er vlaai. Dus boete de andere weken dat ook altijd vlaai is dan. Ja, normaal is hij altijd vlaai, dus hij is altijd in mijn jurk. Altijd in mijn jurk. Altijd fiassi. Ja, en altijd veel bloemen in de bleu. Nu staat er weer in de bleu zijn. Ja, het is hier nu de winterperiode is niet dat er niks te zien is. Het is serieus heel veel te zien en heel veel moois te zien. En mooi is natuurlijk dat men dat kan combineren in de tuin. En ook zoiets van in de winter de toverhazeleer, het schwartzia, in het geel, in het oranje. Ruikt ook ontzettend lekker. Ja, want ik vroeg het al wie binnenkwam. Ik denk, wat ruikt die toch lekker? Ja, nou, ik dacht eerst dat het een parfumerie was hier. Ja, eigenlijk is het deze. Die ruikt ontzettend lekker. Ruikt maar aan het straan. Ja. Jongens. Geur-tv. Ja, dat ruikt echt heerlijk. Ja. Heerlijk. Dat rook ik net, wie binnenkwam. Ja, Daphne. Ja, het is toch de kunst om de hof eigenlijk door planten in te zetten, zodat ze elk seizoen gaat hebben, als ik het goed begreep. Ja, zeker. Moest kijken wat nu ze dit bloeien. Dat is vaak ook de koopimpuls van mensen. Wat ze nu zien, kopen ze. Maar vaak moesten we een jaar verder denken, want die periode bloeit dit, die periode bloeit dat. Ja, en ieder jaar is het weer een verrassing, iedere tijd van iedere maand van het jaar. Dus eigenlijk is het goed wat ik doe, leefkiekers. Goeie informatie pakken en dan beginnen te poten. Dat bedoel ik. Ja, je staat overal links en rechts staat altijd dat Diana hier. Ja, zo zie je zus ook Ton. Camellia's, groen blijvend, beginnen nu uit de bloemknop te komen. Dan heb ik één grote bloemen zie en ik noem het even roze. Ja, ze zitten het wel uit, ja. Ja, en het stukje wat we laatst opnieuw wouden gewoon aanpoten is gepoot. Ik kan ook heel even kijken. Is dat klaar? Ja, dat is dan zijn we best dapper bezig geweest, ik. De tulpen beginnen al gewoon nieuw te komen nu. Wat we laatst ook... Ja, dat is natuurlijk wel met dat weer nu, met dat omslag. Toen begint alles gaat vroeger te komen. Ja, zeker. Nou, dat zit er heel lang zo, dat is de laatste keer hier. Ja, we hebben het inderdaad mooi volgezet met beplanting. En zelfs ook het bloembollen wat we erin hadden gezet. Je ziet ze, die beginnen nu ook al uit te komen zo met een net. Ja, het begint allemaal in het knopje en het begint allemaal te komen. En ik zie die bomen die zijn allemaal gesnoeid. Is dat pas gebeurd? Ja, nu ook vrij recent. Het is echt de goede tijd van nu te snoeien. Met dat het niet gaat bloeien nu, dan moest het nog niet snoeien. En waar heb ik het wind gehad, zuster zus? Dus wij doen dus van alles om de oren, laatste week. En nog tijd om dat weer op gewoon te ruimen. Ja, maar ik zie de bomen hebben die toch overleefd. Ja, ze hebben overleefd. Ze zijn blijven staan. Ja. En ze komen nu langzaam aan de knoppen. Ja, wat bloeit nu hier ook, dat zussen ook. Die zijn nu ook, binnen in de kast staan ze het warmer en dan komen de bloempjes ook wat eerder droeden. En in de tuin duurt het nog heel even. Dus, maar het ziet er toch nog wel perfect uit, zou ik zeggen. Ja, het is ieder jaar een nieuwe verrassing. Ja. Nou, dan heb ik zo'n voorbeeld van mijn eigen tuin, neem ik aan. Ja.
Ja, Diana, dan gaan we heel even kijken naar de laatste week, wat iedere mens eigenlijk maakt. En dan gaan we eens kijken of ze klaarkomen. Dat gaan we doen, zeker. Ja, Diana, waar zie je voor? Bij de kerk in Pai. Ja, waar we de vorige week gestopt zijn. Vorige week gestopt zijn, ja. Maar nu zijn er geen meer lui zijn. Er zijn er inderdaad meerdere lui. En ze zijn aan het werk, dus hier wordt gewerkt. Ja. Nou, even de man vragen, de leden is hier. Dat kunnen vragen ook wel een bekend gezicht, hè? Ja, we zijn eigenlijk hier terechtgekomen via Limburgplan, via Diana en via Hans Linders. Hans Linders, hovenier. Dat is al jaren een stagebedrijf bij ons. De medewerkers in dienst die hebben weer allemaal een opleiding gehad. Bij Diana van Limburgplan werken ook mannen die hebben bij ons de opleiding gevolgd. Dus. En van die hebben we zeg maar al jaren een goede samenwerkingsverband. En waar we nu bij de module houden we een planten van. Ja, u kent ze in. We zijn hier de hele dag een plant en we kennen goed vergoed. En wat belangrijk is, we kunnen ook direct de grondbewerking doen. Dus de studenten leren ontzettend veel van deze dag. Zit je maar één dag in? Ja, één dag is eenmalig. Dus binnen een dag is het hier klaar? Ja, binnen een dag is het hier klaar, ja. Nou, sneller gaat het niet. Ja, dat gaat snel. We gaan eens even kijken wat ze allemaal gedaan hebben, wat ze nog moeten doen. Ja, dat is goed. Gang in de gang, zou ik zeggen. Hè. Ja, en hoe ik weet dat het binnen een dag gebeurt, dus ik ga je even contact met ik. Ja, goed. Ja, het moet wel echt georganiseerd worden, gewoon, hè. Diana, dat gaat zo niet, Ja, hè. Want als die putjes allemaal feentjes zo, en dat is steeds Eerst georganiseerd. moet er chaos zijn voordat het er logo's komt. Ja. Maar ik heb het wel gehoord vandaag. 2 dames, stel ik even aan de kijkers van TV. Ja? Ik ben Simone Loesberg, ik werk bij Hans Linders. En ik heb samen met Huub en Hans het beplantingsplan en het ontwerp gemaakt. En nu hebben we de jongens van de show aan het werken. En ik hoorde net, alles klaar binnen een dag. Het gaat vrij snel dan. Ja, nou dit is het eindtraject, hè. Dat gaat snel. Maar wat er aan vooraf gaat, dat zit je natuurlijk nu nog niet. Nee, ik heb een plan moeten ontwerpen. Zie je moeten zorgen dan dat de planten er zijn. Dus alles moet vandaag allemaal hier zijn. Dus het is een heel werk. Toen hebben ze alles uitgezet. Ja, ik ben gisteren in weer en wind hebben we met een aantal collega's zoiets alles uitgezet, zodat de jongens makkelijk vergoed kosten. Dat is nogal een puzzel om alles op de goede plaats neer te zetten. Het wordt een goede pratje. Dus, Hoe heb je nou eigenlijk veel rekening met moeten houden niet op zo'n kerkhof? dat het dingen wat lang blijven toch. Veel dingen wat een beetje groen blijven of wat, ja, natuurlijk ook dat het zo'n qua kleuren bijeen past. Dat iedere keer weer hetzelfde kleurtje ergens zo'n truc komt. Dat het dat ze een zo'n geheel krijgt met de lijn, dat ze van voor aan de kerk kan zien. Links en rechts is hetzelfde vak en dan volgt zich dat zo dat gezond en dan zie je die bloeiende plantje. Dus het is ook een beetje een stukje vriendelijker en toch een stukje verdreed wat de lui toch duiks met die waar ze met komen en dan is een zo'n plantje is natuurlijk toch wel dat duidt voor de lui ook wel goed, denk ik. Troost. Ja. Ik ben benieuwd als alles klaar is wie het gaat weer. Want dan moeten we wel eens een keer gaan kijken. Ik inderdaad op het voorjaar zo meteen. Als het mooi 2, 3 dan. 2, 3 dan. Zal het gras ook gelakt zijn en gewoon aan een grasje zaaien of zaaien? Ja, oké. Maar het moet eerst een beetje dreugen, want het gaat veel wijn en regen gehad de laatste dagen. Dus we hebben geluk, het is op zich, het vult nog met. Het is nog te doen, niet en door is het gaat na. Ze zijn goed bezig. Ja, de jongens zijn goed bezig. Ja. Dus goed bezig. Edwin, later omscholing. Ja, na de omscholing vorig jaar, vanaf mijn 48e. En nu in het groen, dus voorheen heb ik techniek gedaan. Nu het groen en dat bevalt me prima. Dus je doet het graag? Ik doe het graag, ja zeker. Zeker weten. Ja. Een goede keuze gemaakt. Ja. En ook veelzijdig ook, hè. Dus onderhoud, schoffelen, planten zetten. Dingen opruimen. En meestal buiten? Ja, meestal buiten, ja. Dat is ook wat ik ook graag wil.
Ja, dat is ook wat voor een verslaggever die dadelijk geen werk meer heeft, zoals ik. Ja, dus het is nooit laat om je laten omscholen. Ik gooi het net zo voor. Zoals we misschien al weten, we hebben 24 maart hebben we nog een open dag. Niet alleen van de hoeveniersopleiding, maar van alle opleidingen van MBO in Remuin. En de open dag is nogmaals van de 24 maart van 5 tot 9 op de locatie Jagerstraat in Remuin. Ja, Diana, zijn ze tevreden met alles wat ze hebben geregeld tot nu toe? Tot nu toe zo te zien wel. Ze zijn hellend werk en het gaat goed. Het ziet er heel mooi uit. Ja, we zien eigenlijk nu al een beetje van wat het gaat worden. Ja, want dit is eigenlijk de eerste fase, als ik het net goed begreep. Ja, het is inderdaad de eerste fase. Dus ja, hopelijk het andere project wat hier achter nog gaat liggen, dat we er dan ook een deel mogen nemen. Ja. We gaan in ieder geval van de zomer kijken wie het hier geworden is. En verder kan ik alleen maar tegen de kijkers zeggen, tot de volgende keer bij Limburgplant met Diana en Tom aanpoten. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.